Ach, Bent. Ik zeg eens net dat je oud weer. Hoe is het met jou? Best. Hoor ik even in een wijntje? Niet Sarianne. Is net een popke. Ja. Ja, maar even komt je even om poppenslok. U zelf? Ja. Wij zitten op een legere squal al bijna in de klas en we gaan het contact altijd aanhouden. En nou? Het komt maar naar je vriend. Naar je vriend? Ah, dat weet jou immers wel. Ah, ik vind het leuk, hè, dat ze nou gewoon een vriend had. Ha. Ik weet het wel, je kent er niet aan dat je lesbisch bent, hè, maar... Nou ja... Twee vrouwen bij elkaar kunnen we zelfs nooit bij krijgen, hoor. Dus is ze verneemt wel, hè, dat wij stilstaan. En dat was de rol. Ik kijk eens een keer verkering aan mijn 9. Die heeft fantastisch libido. Libido? Die kunnen de hele nacht wel drogen. Die zijn zo potent, hè? Dat is net een leeuwen. Maar ja, dan moet ze daar van sneer zijn, hè? Sneers? Ja, bij mij weer de koelkast altijd leeg. Dat is al uit de bargen. Nou, maar in bed net, hè? In bed net, dat is net bij te been. Je wist, wij rieden weer verder, nou? Wij rieden weer. Bent? Oh, en nou deze, hè? Ik ben slucht op je rappels. Ik ben sjocht op je rappels. Ja, en denk erom, als je alleen zegt, ik ben slucht, dan ben je gek. Oh, sjocht is dus gek. Ja. Ik ben sjocht op die. Je kan dat? Ja, dat kan Ja? wel, ja. Hé, nou deze, hè? Zusto, wat skin wetter voor mij heljebollen. Skin wetter? Schoon weer. Wetter is water. Ah, shit! Water, Wetter is wetter. Oh, Wetter is water. wetter is water. Ja. Oké. Hey, shit, maar dat Fries is cool, hoor. Ja. Hier appels. Die. In de naaien die. Nee, is coole taal, man. Zit uit waar in de jaren. De was dus vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die boy. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hond. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Hey, zeg dan, Benny! Nou, wat is dat, Famke? Pietjes, Ach, zeg heden. dan. Zit dat daar, joh, het klok. Ach, wat merk ik me al, die trobje. Ze schieten de hele boel hier maar onder. Maar ik niet. Zijn jonge Piek? Ah, neem de hele broppen mooi. Ja, mij maar al in. Kun je net even een pip van mij verzekeren? Ja, goed. Nou, hartstikke mooi. Pietje. Boe, wat ben je aan het waan? Ben ik daarheen brengen? Ik krijg een pietje van hem. En weer paken ervan? Paken vindt het wel goed. Ja. Paken vindt het wel goed. Wat
zegt. Ik shot het je aan. Ik zorg zie aan. Waar sto Sjorens doe aan? Waar shot stoot je aan? Ik shot het je aan om eens hard onder even te komen. Ik zorg sto aan om mijn huid onder ogen te komen. Waar sto zorg sto aan om ons... Jim hard. Doe zorg toe aan om je huid onder ogen te komen. Omdat hij net wist dat je in Suriname bent. Omdat hij niet... Wat? Weet je vader niet dat ik uit Suriname kom? Weet hij net dat ik uit Suriname kom? Ja, nee, wacht even af. Weet je vader niet dat ik uit Suriname kom? Nee, toen ik het van de morgen aan dus mem vertelde en zei dat wij komen zoenen. Ja, wie hij kijkt even naar de jachthaven doen of naar de kroeg. Kroeg is kroeg. Ja. En uw huid is een kroegrenner. Je pa is een kroegrenner? Renner is? Rennen is lopen. Je pa is een kroegloper? Ja. Maar ja, dat willen net wezen. Dat wil hij niet wezen. Ja, nee. Ja, dat snap ik. Nee. Tuurlijk. Hij wilde net vooruit komen. Hij wil het niet wezen, maar hij wil er wel vooruit komen. Nee, ik krijg het wel zo, hè? Oh nee, ik net. Nou ja. Hey. Is huid mijn graag ontstekken? Nou, je pa is pyromaan. Nee, ontstekken ze ook naar het café gaan. Oh. Nou, ja, dan ga ik weer een keer met hem mee. Lachen, een paar biertjes drinken met die ouwe. Ja, Dat zal hij wel leuk vinden, toch? Hartstikke leuk. Toch? Nee, dat denk ik net, ja. Dat denk ik niet. Niet dus. Nee. Nou. Ja, ik weet het hoor. Ik ben niet de ideale schoonzoon. Maar ik ben best wel een aardig gozer af. Du bent een moordvriend, man. Ik ben slecht op die. Ik ben zocht op die. Nee, ik ben slecht op die. Nee, ik ben zocht op die. Ik ben slecht op die. Zocht op die. Sjoerd? Hoe lang? Nee, dat is eerst bot. Ja, ik kom er dadelijk van. Ik heb al 2 uur op een kolen, man. Leed van dat ze mij dadelijk nog even bellen. Hier een opbloed, nou dat keel wel 40. Jongens, again. Winston, Afke, Leven, neem, sorry. Nou, smakelijk eten. Dat is meidje mij, hè? Toef, Cynthia, je zet zo'n vieskuiken niet op het bord waar je nog uit moet eten. Hij is niet vies. Hij is lief. Lief. Ja, en je houdt zo'n viezerik ook niet tegen je gezicht. Dat is niet hygiënisch. Ga maar onder mijn haar, Pietje. Lekker warm. Lekker. Oh. Best, eindelijk. Dag uit. En dat is Winston, haar vreun. Ja, vreun tocht. Ik ben nog niet zo'n vent dat ze lesbisch is en nooit dit. Nou, Heid. Dit is dus Winston. Winston, dit is dus Heid. In het wonnemen. How Giet is met jou? Koop beter. Je de vrouw voor een doddelzak. Alles je wit niet te wijden, dat je niks wat. Nou, kan eerst maar zitten. Jongen, ja. Dan moet je op de stoel zetten, met je voren, maar had niet met een malken te brokkelen, met een zout en versleten. En hoe jij bent, had me niet met in te brengen. Nee, natuurlijk niet. Die zijn wel volwassen. Ah, spuit. Wat is dit? Ries mijn pooltjes. Kousenland, Heid. Mijn ei erbij. Waspon. Ries mijn waspon. Dat ik er niet voor belang. Ik vind Sas katje.
Ik zal hopen dat het een hintje wordt. Nou is het een hè? Ja, nou? Ja, Wanneke en ik hier. De meeste pieken ben dat altijd warm. Oh, hoe kind het paken? Ja, hoe kan dat? Zoals bij de meesten krijgt diek, hè? Dat we altijd meer jongens binnen als vankers. Waarom paken? Ja, vanwege de reserve, denk ik. Bij de meesten is vaak altijd hier en daar oorlog en dan... ja, dan sneuvelen er altijd een protte jongens. Je kan nooit oorlog. He, paken? Nee, je leven. Hier komt nooit oorlog. Nooit. Juist, Del. Ja, groot gelijk. Kom bij het, wij gaan ik op bed. Net jij dat het vanken thuis is. Nou, die had ons een begeleerder. Boetenolja. Maar hier wil ik het verzinnen. Ik wil net dat die neger bij is afgeleid. Maar waarom niet? Je wilt toch zo graag nog een kleinkind? En die kleine zwartjes, die zijn zo schattig. Ja, dat kan hij toch niet keren, joh. Juist, Del. Wel trusten. Ja, wel trusten, Ben. Kom, Ben. Wij gaan ik. Geef nou maar vast, ik kom er rond. Kom nou, Ben. Even op de week, het wordt erg leuk. Hè? Wat nou? Zou hij hier sliepen? Ik het. Jij? Ah, nee. Bij mij thuis sliep er echt bij mij op één bedje. Ja, maar hij is hier net thuis. En Bob dat je hem kinderen kon naar me krijgt. Ja, wat had dat er nou mee? Heid! Wat had dat er nou mee te meisje? Hey. Dat mies als net. Af. Ik slaap al op de bank. Ja, ik denk dat je vader gelijk heeft. Nou ja. Is geen probleem. Oké. Goeienacht. Wel te rusten, meneer. Meneer. Ik hou net van dat meneer. Jou die ene model. Afke? Je zit te knikkenballen. Slaap je al? Ik ga ook weer slapen. Wel te rusten, Piekje. Ik vond dat net goed van die. Waar gaat ze door? Dat is tot onder zo goed.
Eerst best zo onfatsoenlijk als die man het is een jouster. En nu maar trek nog apart sliepen op een bank. Zo zit er 4 bij terug. Ik wil hem net bij u afgebeten. Ik ben een grote meisje. Nou, die onder ons samen onder del. Dat is meester slap, Janus. Die jongen had zich fatsoen. Heb ook hier spullen neer. Dat zegt hem de hermtakken. Surinamers ben crimineel. Moon het hele hoer leegraven. Best toch echt erg denkend. Dus Afke weet wie wat ze doet hier. Ik vind het een heel aardige vent. Is toch wel wat ze doet? Jo. Wat dan? Nee, het vanzelfs. Ik ben zo lui de barken. Haan op haren is het enige wat ze kennen. Dus ik daar eens wat oors vertellen. Die man is gynaecoloog in het Academisch Ziekenhuis van Amsterdam. De viespeuk. Ben je een paard? Toen best een heftig. Ik vond die met vissen te naïef. Eerst paais in de boerenlanders. En dan was ze waarom niet. Hè? En even dan speelde je de baas. Ze willen en krijgen je eigen squallen, eigen tjerken en praten gewoon hun eigen taal. Waar ga je er aan neer in te brengen? Wist u hoeveel soorten wij er hebben? Hè? Wij Russen, Arabieren, Koerden, Turken, Vietnamezen, Chileen, Chinezen, Afghanistan, Pakistani, Sri Lanka, Ik krijg het wat amper meer bek uit. We willen je totaal versnipperen. Multiraciaal, zo nemen ze dat. Nog even binnen zelden meer. Multicultureel heet dat. En dat is een rijkdom. Op dat, Surinamers ben ik Nederlanders. Wat is dat nou voor dom praat? Een apel is toch ik in parel? Ik zal wel. Wat nou, grote vaan van Paken? Bang voor de tonger? Dat hoeft net. De bui drukt al oor. En wie al je winter gedruid en toen dacht ik dat piekje verdwijnen. Ach, mijn liefje. Dan moest nog lekker sliepen. Wacht je. Paken zullen het Ruud even dicht doen. Thomas die lekker delja. Hé? Grote vaan van Paken. Nou? Ja, Paken. Wel te rusten. Wel te rusten even. Net te vertrouwen. Nou, wat weer er met haar? Bang van de tongen? Nee, neetje. Zie je een nachtmerrie? Oh ja? Ze dreamde van een grote zwarte man die te pakken woon. Trusten. Voor Jon heen komt. Die zwarte squas onverzeld. Goedemorgen. Goedemorgen. Hi. Oh. Waar is hij? Waar is papa?
Vannacht ben alle nesten leeggeroven. Zelfs het kalkaai is voort. Weet je jou er ook meer van? Ik ben wel zwart van buiten, maar van binnen ben ik net zo blank als... Als een lelie. Als lelie. Oh ja? Nou, het is wat single hier. Nou, nooit is er één ei verdwongen. En je weer één nacht onder de pon en alle ei bij een poter. En jo had vannacht net alleen nog op een banklijn. Dat hebben we chit. Bent, ben je toch een walgelijk minmannetje? Ik heb me net skelen. Voor mijn ei naar de rode blijven. Ach, Heid. Wat hoe winst er nou in de goedigheid met Heids en aaienmatten? Vanwege zijn potentie. Een fox. Ken je dat een foxwest hebben? Die beesten die rennen langer rondom en ze maar net met ausketten worden. Een fox? Ja. Ja, wees een zwarte fox. Mijn heen zit goed in de kont timmeren. Ik zelfs niet. Daar komt gewoon een fox naar terug. En Boppe Dot, die zou eerst hem de kopper opbieten. En van zijn heibel hier ik wel wekker worden. Alle zwarte Surinamers ben ik crimineel. Ach, Heid. Wij zijn ook Nederlanders, hoor. Net als u. Nederlanders binnen blank. Nou, dat klinkt wel erg racistisch. Maar ik neem aan dat u de geschiedenis niet kent. Want de Nederlanders hebben grof geld verdiend aan de slavenhandel. Mijn voorouders woonden rustig aan wat nu de Goudkust heet. En weet u eigenlijk waarom de Goudkust heet? Omdat de Nederlanders daar goud hebben verdiend. In de Gouden Eeuw. Mijn overgrootouders hebben er niet om gevraagd om als beesten behandeld te worden. Nee, dat deden de Nederlanders. Wist u dat? Dan hoest u er net zo groot op te wijden als toen Nederlanders bent. Want wij vriezen dinsdags net. Nou, vanuit Harlingen voerden ook schepen naar Afrika om slaven naar Amerika te brengen. Nou, dat weet nee, dat doe ik niet van. Waarom had zij Sagola leven? Vertel het Beppe maar. Mama dan. Nee! Heb jij ook een kind? Praat me Frieske hier? Hartstikke een heid. Een ben bedoel ik? Nee. Maar stoom mijn heid wezen. Mijn heid praat het nooit met mij. Jim Hyde te wezen? Een omke. Ik ken dat? Goed. Oké. Ben ik die een omke? Dat klopt net, hè? Was toch vannacht je mee zeidest. Dat famke is helemaal niet bang voor zwarte morgen. Nee. Hoe me donder net? Cynthia leven. Waarom moest je vannacht Sagola? Als ik een oude kuier dus leert, had je lid dat van kan ook gewoon watje. Doet paken bij die West had. Bakje koffie, hoor ik het dat. Doet paken bij de West had. Wist nou wel? Het waaide ze. En het ruutstiepen. En het tongeren. Ja. En daar dreemde ze zo bot van. Nee, ik dreemde net. Ik dacht dat ik had weer voor Pietje. Oh. Maar ze ziet daar net achterna, of zo. Nee, hè, Beppe. Daar heb ik nou de hele nacht van wekkerlijn. Toch has mij gewoon een stuk verlicht. Doe helst van hem met je Cynthia maar iets kwalen wij. Ik geef maar de jongen weer varen. Maar zo iets een Pietje. Doe dan. Hap, hap. Lust geen ries. Wat dan? Een wiermke. Maar zo iets een Pietje. Oos is die hier. Bezie ik soms. Maar ik dus hij nou niet zenden. Best onwennig. Dat is mij nou toch? Dat vind ik net leuk, je Pietje, dat ze slauw dorst. Was net meer bij me wezen. Was nou de oren hinter. Hey.
Hij is echt heel aardig, Gerheid. Maar hem zoekt wel trouwen willen. Trouwen? Ja. Afkoek krijgt het in de plassen. Ik meende trouwen dat het toch lesbisch wist. De leefde is blindheid. Ja, blind nee, dat is ze. Het is een poerbeste manheid. Hij is zo lief. Hij is zo zwart. Nou, dat went wel. Ja, dat zitten ze van Hengenek, ja. Hey, Betty. Hi. Nee, goeie. Hey, dat even zomaar. Hey. Hey, hallo. Hey, gisteren maar de boot op. Leuk, leuk. Oké, ja, dan maak Joost zo lang even op de wijn passen. Ja, even op Lietse Ariane passen. Oma Bin past even op die. Dag, voorzichtig, hè? Wat is er van? Piekje, Oh, wat is er van? Piekje Piekje. Lieve Scott van Paken. Wat verschrikkelijk van die. Dan wist te leven. Hen binnen bisten. Die kinderen neer aan de wang. Hen heb ik geen verstaan. He? Die verdienen haar eigen soort. En dat is nou het verschil met de meesten. Die verdienen nooit haar eigen soort. Hoewel... Nou ja. Ik ken ik net een Piekje van Benny Helje. Waarom net? Ze had toch een heel team? Ik heb hem alle eikens al brood. Heb jij die eieren eruit gehaald? Ja, rode van Piekje. En nou is hij daar. Ach, wel een bliksem. Die ben je zelfs wel aan. De paak had alleen maar wit in. En Benny had zwart in. En die had pikjes. En die binnen volle joden. Nou, klaar. Hè? Ik ben oplost. Hoe is dat de gewoon van keer? Ze lezen hier wel van najaar. Nee, het kleer. Zo makkelijk komt het er net hoor. Doe haast de winsten op een verschrikkelijke manier misledigen. En beschuldigen. Ik steen erop dat stond een excuus aanbiedt. Een geintje, dat moet er ook in. Nou, ik vind een excuus ook wel op zijn plaats. Ja. Ze dat het hij het spiet is wel het minste dat hij het waan kan. Nooit van humor, jij zeker? Beent. Stel je net zo. Heid? Bent? Paak kan nog zo zeggen dat het hem spiet. Ik zeg het zo vaak. Nou, voor de man. Excuses, kleer. Ja, wat een heibeloneerd. Het mooi mee. Ja, ik ga misschien een beetje te vier. Ik ga te vier.
Wij zullen die piek van die een vorstelijke begrafenis aan. Bij jouw piekje, waarom onder ierde. En tegelijk met het liedse zwarte piekje, bedop ik mijn eigen zwarte tezen. Laat het zo wezen. Et nominis Patris, et Filius, et Spiritus Sanctus. Het